Douwe Hoijinga had zijn hele leven al de ziekte van Dent, een chronische erfelijke nierziekte. Hierdoor had er een nieuwe nier nodig die er kregen voor zijn huidritsert. Together vertellen ze bij us haar een verhaal. Wie dat voor jou eigenlijk meteen een optie om een nier te doneren? Ja, Douwe die kwam op een keer thuis op een dag toen hij er voor controle was naar grens en dan vroeg hij van hoe het is. Dus zei Douwe, nou, dokter zei ik, maar om je heen gaan om een donor. Nou, dan had ik zei van, schroef hij dan voort maar op. Maar dan weet je nog net als het past vanzelf, dan kom je dan in het traject van onderzoeken. En op laatst dan krijg je dan een telefoontje dat zo is. En dan rolt het weer verder. Is het dan nog extra speciaal dat het je huid is? Ja, dat maakt het wel echt nog weer anders. Dat gewoon speciaal qua baan. Ik was daar toch extra krijs nog. Je haalt dit al een goede baan gewoon. Ik maar dingen die we altijd hetzelfde niet in hadden. Ik ben bij de skiën terug geweest, bij het voetballen en we hebben beide wel wat affiniteit met politiek. Dus wil ik altijd al wel opkomen. Maar ja, dit was wel echt van een hele orde jippe baan. Die is gewoon oerhaast. Ja, er is iets mij in waar is een traject in wat hij in die zin, ja, eigenlijk zie ik maak het en het goed is niet beter. Na de operatie, toen zei ik wel van, het eerste wat ik zei van, het is met Douwe aan de gang, maar dan wordt het in de tussentijd wordt het nog nice dat het wel goed is. En nou ja, zei de zuster, ze ben met Douwe aan de gang. Nou, ik zei, dan is het verder wel klaar. Daar gaat het om. We nemen dat heel niet zin, maar het hegere doel. En nou ja, dat we toen klaar. Ja, toen weten ze mij maar gewoon dat we eigenlijk nog net klaar vanzelf, maar van mij al. Ja, pas eigenlijk letter in de eerste week na de transplantatie, ze hij al na 3 dagen voortstuurd, want is die al na 2 dagen die er al bij mij naast het bed. Dus die zijn van die mij thuis wel verder herstellen. Maar bij mij weer het eigenlijk, want aan het eind van de week kwam meer de kentering van nee, de adenieren beginnen weer op te spelen en het grote probleem bij mij weer dan het vocht. Begon eerst volle vocht te produceren. En daar mag je dan zin om wat drinken, dus infuustherapie of et cetera. Ja, en dan is het ziekje naar waar leidt het nog weer aan? Want de nier weer goed en die dier goed. Uiteindelijk is Douwe nog 2 keer opereren, waarbij zijn eigen nieren voorthellen binnen. En dan ben je hier en denk je, nou, dan is het nou echt oplast. En je leest het daar dan weer op afdeling en nou weer het voort goed. Het vocht die probleem weer voort oplast. Dus dan denk je van yes, gewoon normaal, we kunnen verder. En na 2 dagen kwam de arts van, liep het dan nog net helemaal, want we zullen niet de functie nog net heel wat stijgen. Dus ik leid toen op urologie. Na het weekend waar we die toch eigenlijk bij onze eigen afdeling hebben, interne geneeskunde en nefrologie. Om te zeggen van nou, dat we dan maar weer even zien wat er toch een biopsie of ooronderzoek om te zien wat de nier dan wel echt goed is. Want ja, we vertrouwen het dan net helemaal. En ja, Safir heeft het uiteindelijk nooit kwam, want schijnbaar hier ik toen al een longontsteking onder de leden. En dat is eerst net opgemerkt en dat is escaleerd tot een sepsis. Daar weet ik dus helemaal niks meer van, want dan ben ik gewoon van de kaart. En, dat weten we dus wel. Ja, dat vindt hij hem heel goed. Maar dan haal je dat er niet eens. En dan wil je niet eens de zaterdagmiddags wil je ophalen met toeters en bellen van de afdeling. De dienst doen de arts van het is helemaal mis. En dat had dan, dat haakte dan ook wel even wat dubbel in. En ik denk vooral voor de familie en Nijssen. Ja, dat is moeilijk. Dat we konden eigenlijk ook net, we kunnen nog wel mee praten en ik ook minder dingen wel, maar dat wie toen net onderbroken. En dan hebben we de week daarna hebben we dan even te jaren goed gehoord. En toen hij daar ook wel, dat zit misschien hoe jij er gewoon aan, maar toen, dat het wel even heel kritisch was had, ja.
we praten er eigenlijk net over. We spreken dan nog heel goed van hoe het er is, maar het verreken was ik wel. Maar we hadden net over de nieren. In principe. Dat leidt... Dr. Hofker zei van... hoe mag ik dat nou? Je krijgt een groot presentje. Dan drukt er misschien nog zwak uit. Goed, we maken praten is wel ouders worden. Dan gaat het wel altijd ergens nou een baan van het maakt me meer goed gaan, want dan kan ik zien laten dat er niet nog gewoon goed werkt. En ik gewoon, ja, toen had wel zo'n, ja, wat de arts zei, was door zo'n cadeau kregen, daar was ik gewoon heel, nou, daar vond ik gewoon heel goed mee omgaan en dat ik in die zin zwaar om verwijs. Dat was koos ik voor. Dat gebeurt wel eens, dat donoren die hem dan kregen had, waar het dan ook is, dat hij eigenlijk vindt dat er wel zijn leven een beetje, maar dat er zijn leven wel een beetje over inklaaien maakt, want hij moet voorzichtig met die niet wezen. Dan zeggen ze van, ja, ik ga hem die net voor niks doen, dus ik kan net zitten te pieren waaien en wat maar. Ondanks dat alles, nou, uiteindelijk al wel heel wat zitten had en nooit ergens de hoop verlem dat het goed komt zou. Nee. Dat er altijd wel het vertrouwen gewoon, nou ja, van dat hegere doel dan, wat dus dat we het dan tussen ons nemen. Altijd daar wel de hoop op van het gaat wel goed komen. Alleen nog, ja, we moeten even wat een langere wij aanlezen. En dat had er altijd best. Daarom ik wel, ja, dat is wel belangrijk. Er zijn nog zoveel mensen die gewoon wachten. En als je redt gewoon echt een leven. Dat kan je gewoon bij leven doen, zelf eigenlijk. Ja. Zonder dat er in die zin nou, zelfs echt minder van wist. En dan kan je wel wachten op het moment dat het misschien in de naaste miauwing mogelijk ooit nodig gaat. Maar er zijn ook mensen die echt wachten. Ja, wat Douwe Krek zei van, als je goed zo binnen en het doet hem voor, we zien een beetje van tankeroenij. En wie ben een beetje ervaringsdeskundige, denk ik dan maar. Maar het is echt een moeite voor burger. En dat beetje pine en over, daar hadden we wel peeltjes voor, dat valt wel wat aan. Ik heb wel de energie die ik ooit gewoon had. Ik ken wel gewoon, ik ben altijd bezig bij en dat baak altijd blum en ik voor de transplantatie, maar ik kan het nooit gewoon volhouden zonder dat ik daar wel les van heb. Dus ik kan gewoon met mijn ding doen, ik ga mijn werk weer oppakt, alles begint er wat erin en alles, zeg ik met mijn vrouw altijd zit, maar Anita, alles wordt weer wat normaal. En dan ben we nog aan een jaar verder. En dat eerste jaar is altijd even spannend, maar daar zitten we nog aan op. En na dat jaar, ja, dat viel toch een beetje van, dan begint het echt richting de langere toekomst. Dan hebben we de grootste, de hoogste berg gaan we hongen en dan kunnen we echt beginnen.